Hij begint. To be strong when you're out of your own. Sooner or later we all sleep alone. Nou, lieve mensen en lieve sisters en alle transseksuelen natuurlijk, ik zou dit zeggen: volg je droom, doe je ding en heb gewoon scheid aan wat de mensen denken. Doe gewoon je ding. Goedemiddag! Ja, een beetje ordinair. Wat vind je van de kleding? Ordinair. Ja? Ja. En wat denk je dat deze persoon doet in het dagelijks leven? Nou, dat lijkt me iets van een paaldanseres. Ja, klopt het. En denkt u dat ze een relatie heeft? Wat zegt u? Heeft ze een relatie, denkt u? Nou, er zal wel meerdere relaties hebben, denk ik. En wat denkt u dat er bijzonder is aan deze persoon? Ja, ik vind er zelf niet veel bijzonders aan. Nee? Nee. Nou, wat denk jij als jij iemand zo ziet rondlopen? Ja, dan denk ik, ik vind haar heel ordinair. Het is een hij, maar ik vind haar heel ordinair. Het is inmiddels een zij. Ja, is het helemaal zij? Ja. Maar vind je het voor een vrouw wel? Nee, ook niet. Nee. En wat denk je dat ze in het dagelijks leven doet? Hoe ziet een dag voor haar eruit? Ik denk dat ze naar de nagelstudio gaat en veel met haar uiterlijk bezig is en verder vrij weinig. Wie weet is ze transgender of zo. Ja, dat klopt. Bingo. En wat denk je dat ze doet in het dagelijks leven? Het zou gewoon van alles kunnen zijn. Het feit dat je transgender bent, betekent niet dat je per se ergens werk moet doen. Het zou niet een type zijn waar ik op zo'n val of zo. Heel gewaagd gekleed. Veel te veel make-up. Grote oorbel, ik zou het zeggen dat een kamp zo. En wat denk je dat ze. Hoe ziet een dag voor haar eruit? Denk je dat ze doet? Misschien dat ze bij een kledingwerk of een juwelier werkt. Kledingzaak. En waarom denkt u dat? Ja, de gewaagde kleding en veel sieraden. Ja. Ik denk tot een beetje mannelijk. Een beetje nep. Het ziet er niet echt heel mooi uit. Nee, niet bepaald. Ja, het ziet er eigenlijk meer knippenplakken uit. Ja. Wat vind je van de kleding dat ze die aan heeft? Te bloot. Te bloot. En wat denk je wat deze vrouw doet in het dagelijks leven? Filmpjes maken op YouTube. Oh, dus je kent haar? Ja, ik ken haar. En wat nog meer, wat denk je wat ze voor werk heeft? Geen werk, uitkering. Prostituee of zo, nee, weet niet. Misschien dat ze ergens in de showbiz of zo werkt. Ja. Dat is wel een beetje wat ze wil, ja. Ik denk dat ze dat voor de rijk moet bepalen. Ik denk niet dat wij erover mogen oordelen. Ja. Het zal mij niks uitmaken als ze nou zo erbij loopt of geen make-up of zo. Ja. Oké. Okay. Mensen niet beoordelen op zijn uiterlijk. Ik doe zingen. Ik doe entertainen. En voor de rest ben ik bezig met een opleiding eigenlijk die ik wil gaan volgen. Dus echt werk doe ik nog niet. En wat voor opleiding wil je gaan volgen dan? Ik wil visagie gaan doen. Oké. Okay. Dan ga je binnenkort mee beginnen? Ja. Als het goed is wel. Oké. Okay. En hoe vaak train je dan op? Hoeveel ben je daarmee bezig per week? Nou, laten we zeggen 2 keer in de maand of zo. En wie imiteer je dan? Cher. Ik doe Cher. En wat doe je dan voor de rest in het dagelijks leven? Als je... Nou, ik ben heel veel bezig met make-up, dus ik vind het leuk om mensen op te maken en zo. En om de wenkbrauwen te doen. Dan komen heel veel mensen bij mij voor de wenkbrauwen bij mij te laten doen. Dus op zich heb ik wel elke dag wel wat te doen. En als het dan niet is, dan ben ik bezig met filmpjes maken of om te zingen op YouTube. There's a love in your eyes all the way. And I listen to your lies, would you say? I'm a woman without conviction. I'm a woman with no surprise. Ah da da da, la da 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 da. You come and go, you come and go. Come a come a come a come a come a chameleon. You come and go, you come and go. Loving with easy of the colors black, my dreams. Wet gold and green, wet gold and green. En is er nog iets laatst wat je wil zeggen in de camera misschien, tegen de kijkers? Voor mensen die zichzelf niet kunnen zijn,
en die vaak gepest worden. Doe gewoon je ding en heb er gewoon scheid aan. Trek je er gewoon niks van aan. En als het je te veel wordt, doe je je schoen uit en sla je diegene helemaal bont en blauw. Goedemiddag.